is maandag 9 december, de dag dat. Na de inbraakgoal van het weekend alweer een heel soort Sinterklaas cadeautjes stellen binnen. En de slag om de Kriesbiem begonnen is. Hey, oh jee, heb jij net piek gehad? Waar is hij nu gebleven? Ik had hem net nog in mijn hand. En dat is het tweet net verstuurd waard. Goeien en welkom bij Bient. Miljoenen discussie tussen twee oud-borreljonkjes. De een vindt dat de natuurorganisaties te volle zin hebben in Friesland. En de oor docht er alles aan om de natuur te beschermen. En wat is het beste medicijn tegen het missen van je huidloon? Muziek draaien, een lekker doensje. Dat zwaait en dat doet. En als je heel hard draait, dan draait die rok eigenlijk helemaal omhoog. Dat is gewoon heerlijk om daarmee te dansen. Ja, het is altijd weer een van de hechtepunten bij ons op radio en televisie. De Frieske Top 100. Je kunt weer stemmen om jouw favoriete Frieske noemen zo heeg mogelijk op die lijst te krijgen. Maar wat houdt dat stemmen nou nog in? En wat heeft het verdoel dat alle jaren dezelfde platen in de top 10 staan? Daar zit we wat ontwannen. En dat doen we maar de man die het verantwoordelijk binnen voor de Frieske muziek hier bij ons op Omroep. Dat is de muziekredactie Arjen Overmaat, Herman Zielstra en Wim Brons. Heren, welkom. Thanks. Ja, Wim, het is aanstaan heel simpel. Dat kunnen we nog wel even uitlezen. Jim hebben drie nieuwe Frieske verskes uitzocht. Die dit hier uitkwamen binnen om in de top 10 te krijgen, hoop ik. Ja, en dan maak ik een peer uit. Dus dat wordt spannend. Maar eerst, je hebt steeds wat voor blokken. ja, dat is mooi. Keuzemaatje. Ja. Eerst even hoe het hier wat we nou horen hebben qua Frieske muziek. Ja. Dat was Frieske poppauze. Ziet er wat tussen? Dankjewel, Rolf. Nou ja, het is wel zo dat de Grutte namen eigenlijk net echt cd's uitgebracht hebben. Hè? De Anneke Dalmaas of Pieter Wilkes of Gurbe. Ik neem maar wat, die hebben net echt nieuwe albums uitgebracht. Maar er komen altijd wel weer leuke dingen uit. Als we een nieuw jong talent denken, dan is natuurlijk Iris Kroes uitkomen uit Thuis. Dat is al een singeltje. Nou, Johannes Riepma doet het in het Fries. Dat zijn wel leuke dingen voor de Friese muziek. Dus, maar dat, ja. Dus Okay, er is en al heel leuke dingetjes erbij. Ik kan van alles opnemen. Maar ja, we ik weet hoe lang het rest. Maar we moeten tikken. Even luisteren, je hebt een peer op een ritje zet. Doe bij mij. Van alles wat we hier together. Juster, wie er geen wolkje onder loft. Ik weer iets in een lucht in het juster. Sorry voor de woorden die ik zei. Dat is het leven, ja het leven van de werkende man. Dit is de zoen, een Heidse overdag. De grootste misser die er maken in zijn leven. Nou, dat is Jan de Vries. Jan de Vries. Wat wie die eigen hechtepunt? Nou, hechtepunt, maar ik ben wel fan van Harm van der Meer. Dat wie die zei juist op een gegeven moment in midden. 2 dagen eerder als Juster. Vind ik eigenlijk de beste Friese rapper. Een van de leukste. Komt hij in de top 10? Nee, absoluut niet. Nee, jammer, nee. Maar het is gewoon leuk. En het is leuk dat hij er is. En het is echt een zolderkamerfreak die het van alles maakt. En daar ken ik wel van achteroor slaan, ja. Arjen, dat is hier correct te swingen, maar Iris Kroes nevens mij of net? Ja, dat vind ik wel leuk. Een beetje jong Fries talent die echt in het Fries jongt. Dat vind ik wel belangrijk. En ik vind het wel mooi vers. Het zit wel wat in. Het wel een beetje zo. Ja, en dan wordt ik een zwart. En Johannes, want we laten het even hebben over, we moeten toch, dat doen ze vaak. Hè? Dan promoten ze een plaat. Dat is op Nederlandse stuurders ook. Hè? Dat doe je volgens mij net zo. Je bent net zo echt een plaat onder het promoten om in de top 10 te komen. We dachten, dat is misschien wel mooi, want ik heb Lissy en Fami van Vliegen hier. Dat is eigenlijk net een soort verschoning. De Friese muziek die we draaien, natuurlijk, dat is wel... Net dat je zegt van nou, één plaat, die wil ik dat die op inkomt. Dat doe je met, toch? Nee, dat is meer onder meesken, hè? Dat is manipulatie, ja. Maar zodat radio het waren natuurlijk ook net. Maar... Oké, maar in ieder geval, dan mochten ze in uitkiezen. Ja. En een nije, die het dus nog net in de list in dit hier uitkwam. Welke is dat? Johannes Riepma. Ik denk even een Friese jonge rock god erin. En living in rock and roll. Oké, komt-ie.
Yeah. Lekker toch? Dat is een sport dat idee van, ja. Ah, dat ben echt mooie versjes maken. Ik hier verwachtte nou dat dit zal in de feesttenten hingen blijven, maar dus net. Nee, ik geloof dit het enige Friese versje wat op het album is, stiert. Maar Ja. Wat vies je ervan? Ja, het is wel een lekker radioplaatje, leuk geproduceerd. Hij zongt rucht uit hart wel fris, energiek. Ja, leuk. Herman, komt hij in de top 10? Hoe dat kind als hij Nou fans ja, erachter zingen? hij had natuurlijk een ontzettende achterban. Dat hij zijn Twitter onzet en hij gooit het op Facebook. Promotie. Ja, dan is dat wel te fixen natuurlijk. Dus als Johannes Schut. Het Johannes Riepma, actie. Ja, precies. Oké, Herman, dient dus. Want die voorbeeld is ook wel een beetje een mooi geproduceerd, mooi versje. Maar ik vond eigenlijk dat Direct en Nigel Averman, die hadden een heel mooi nummer. Dat wie van een Tros televisieprogramma, dan moesten ze in een perenhoer, in 48 hoeren moesten ze mij een versje komen. En ja, dat vind ik echt wel echt een typisch, een nummer was het, in het Fries, toch een dame zong ik nog. Die het normaal een beetje... net hele commerciële rockmuziek maakt. En dit is echt wel, dit had een beetje de power van een echte goede popsong zit erin. En het is ook wel in het Fries dus. Eigenlijk wel een beetje wat Johannes Riepma al had. Maar ik zou het leuk vinden dat dit in de top 10 Nou, komt. draaien we even. Ja. Oké, Wim, Doomhorst. Oh, wat ik in de top... Ja. Nou, ik heb gekozen voor een beetje een sure hit eigenlijk. Wat? Een? Nou, sure hit. Waarvan je denkt Zeker, van, nou, dat ken zeker. ja, Een laat klapper, het maar erin. een knijter. Ik heb hem hier nog bij. Dat is de Herder en mijn Wetterhoen van Strawelte en help me even jongens, ben ik het ook kwijt. Hoenekop. Hoenekop en Strawelte, ja. Komt-ie. Dat vond ik, ik vind het voornamelijk omdat het heel humoristisch is. Het is dien op welke vriend is onze Jezus, maar dan is het heel net spottend dien, maar wel precies op het randje, perfect. Leuk dien. Waar kan ik nou nog vertrouwen? Bij waar sluit ik nou nog verbonden? Geen Rijnman van me tegen. Mijn herder en mijn wetterhoen. Ja, ik mocht... assisteer ik alle weekend haast bij Willem in de studio bij Noorderwien. Ja. Ik mocht zelf ook even niet een uitziekje. Ik ben wel Wie ik die de favoriet, hè? Absoluut. Nou, dit is hem. Dit is hem, Willem. Oh, ja, die is. Alles om door mijn lippen, maar omstekeerd. Omstekeerd, van slim net om, ik wil doos. Omstekeerd, mijn hiergie van Gries, mijn mooie donkerbruin. Ja, dit is mooi, hè, Arjen? Marcel Smit. Marcel Ja, Smit de bril op omgekeerd. daar, Ja, dat wie je maar Simmer Fries. Ja. Er is ook nog net een clip, dat is misschien wat voor jou. leuke Herman. clip. Ik vond het wel een originele farm jou. Ja, prachtig. Maar wordt dat, kan dit hem worden? Jawel. Maar ik denk dat er altijd één ding is altijd. Hè? Frieske toch 100. En dat is? Ja, ik ben toch de ballades die Friesland zo mooi vindt. Oké. Ja, hij had een oorliertje wat een hoop kans maakt. Ja, daar En praten- de mensen mij maar op één artiest, één keer stemmen eigenlijk. Oké, want dan praten we het aanstel nog Ja. over, want we hebben toen die nummer in, daar krijgen we ook nog te zien, van zelfs het geheim daarachter. Nou, er een paar uitknikkeren, want dat er trui bij komen, dan maak ik trui uit. Wat is die van mij? Nou, elke dag presenteer ik muziek op mijn bureau. En bijna alle dagen zit er wel op het listje. Paradise bij Dashboard Light. En die is direct in het Fries. Dus wat mij betreft, sorry Siep, maar Dat is dit. Paradies bij Dashboard Light. Ja, die kinderen mij wel uit. Wat markeert erop? Nou ja, het is gewoon een heel bekende plaat. Maar het is meer persoonlijk. Ik ger hem zo vaak dat ik hem eigenlijk net meer herken. Is dat ik? Ja, ik vind een praktisch jongen in de top 100 wel handig, omdat je dan even naar de wc kunt. Dus ik zo, we gaan wel mee. de hele tijd rond, we moeten helemaal wegrekken waren. Ja, Dus dat vind ik wat dat betreft. Ja. Wat Ja, een maar review. hij heeft het heel makkelijk die in, hè? Want dit is die helemaal net in de top zien. Dat voor jou om deze keer, dat is het echt een risiconaam, Joet. Ja, nou, ik begreep dat Wim die wil Strawelte erin ha, maar in track. Dus ik dacht, die mem van Doudsen. Ik vind het een beetje te Die volle. moet Ja, Ja, dat is het. Hou dat. Je is net blij voor in de Walden, hè? Nou, Nee, ik maar- zelf ook al eens proberen, hè, maar toen moeten ze dit noemer erin hebben. ja mooi ergen. Toen moeten ze hun eigen noemer eruit hebben, dat is toen net lukt. Dus ik denk net dat het is een keer slaagt. Nee, maar goed, ja, nou, ik vind gewoon, de mat was even een oren van Strawelte heeg.
vind ik. Ja, okay. Met Van Doutzen, ja. Dat is, En Wim, want daar heeft echt wel een risiconaam, denk ik. De grote categorie oudere veteraan, steeds meer in Friesland. Ja, de fanclub, Hama Naras, hoe heet het nog weer? Die zullen wel boos worden, ja. Maar dat bedoel je? Ja, maar we Marije Maria, waarom? Ja, die kriestsfeer, dat is kriestsfeer van het zien je verliezen. Is net? Marije Maria. Ja, is net? Ja. Dat komt ie. Rijmgrietje. Wat voor de laatste keer dus? Nou ja. Nou, ook een jaar, maar die wil op nummer Jochen komen dit hier nog. Dat toch wel, vind ik wel, net er helemaal Oké, een beetje leger. Deze keer het dus uit, dat wolle je hem dus in, dat letter steeds dat het gebeurt. Hoe kan het? Heeft er een verklaring voor dat die het zien altijd een toch zo heel strak ja, Traje Verlien wie toch een beetje opscoren. Hè? Toen kwam de man van Doutzen erin. Ja, maar hoe generaal, of hoe praten ze? Ja, de classics, dat ben de classics. Maar hoe kan dat? Ja, waarom zit Bohemian Rhapsody weer op nummer 1? Nou, in de top 2000. Want het is geen antwoord. Hoe kan dat? Nou ja, ik denk toch dat het gemakzucht is. Dat is de eerste die... Het is de eerste die bij die opkomt. Ik vul hem in klerist. Ja, want de maas de 4 invullen. Ja. En ik heb ook wel eens die naar Traje. Ik denk, ja, verrek. En dan wordt toch maar weer die klassieker. Maar ja, we hebben alle jaar volgens mij wel echt in disco's draait en zo. En dan merk je meestal gewoon heel vaak hetzelfde jaren. Dat is gewoon... De discjockey die denkt van ik heb een leuke nieuwe plaat en ik zet hem op in de disco en die shut in ieder keer weer de doornsregel in. Die weet ogenblikkelijk waarom het zo werkt, ja. En dat werkt je net maar. Nog een mooi voorbeeld, Cliffs Moore, van onze collega Gurbe. Daar zit een verhaal achter. Hij kwam er ook binnen op Traje. De eerste keer toen hij een filmclip. En toen stier hij al 4-4 op nummer 1. En hij laat nog even het geheim ervan uit. Neem die mij, zo zei iets in haar. 2000 denk ik. Toen werd inmiddels dus al dik 2 jaar uit, die cd. En toen speel ik het al een soort. En toen stiert het op nummer 3 in de Friese top 100. Dus dat vond ik al heel geweldig. En toen hebben we in die winter van 2008 hebben we de clip erbij maken. En nou ja, ik denk dat dat toch de laatste setje had dat er eind van het jaar op nummer 1 stier. Is er nou in de Friese muziek een liedje, circuleert er een liedje waarvan je denkt van nou die kan nog wel eens op het eerste plek komen, Meiden van Noah, trio? Oh ja, nou ja, die twee het heel lang en die zal wel weer heen. Misschien is dit keer wel boppen mee, met Vogels maar ze meer mooi noemen. En dat is ik alweer een wat ouder lied. Zo doet Cliffs Moore op nummer 1 kwam, doe hier Marije Maria van Rebouilje er al zo hier op stieren of zo. Dus het is net samen dat mensen gauw wat oors kiezen. Ja, en om nou, wat ik zelf een mooi nummer vind en wat ik verzin denk ik om heeg te eindigen, ook dan toch hier nemen, maar dan is dat het duet van Marcel Smit en Gerbrug van Dekken, een pad van die. Dat vind ik een mooi nummer. Van alles wat we hier together het houden van het mooiste west. Ja. Herman, wat is het? Slag het hem dat? Om die erin te krijgen, dat nummer, denk ik net. In de top 100? Nou, de top 100 wel, maar top 10 net. Top 10 net. Wat wordt de grote verrassing volgens mij? Nou, ik weet de verrassing. Ik weet niet dat het een verrassing is, maar ik denk toch dat de Wico's heel erg komen. Ja, Geert Fortuyn is daar mooi starten, hè? Die woe ze omheen krijgen. Wat vind je hem ervan dat Geert? Want dat pluggen gebeurt is wel, wat ik bedoel. Nou ja, het is misschien een leuke eer, maar hij maakt hem wel een beetje inhouden als presentator van de top 100, vind ik. En nog eens is hij net helemaal objectief meer de oude parties daar. Nee, maar de Wico's vanwege het feit... Je verg je erop dan wel, maar... Ja, maar vanwege het feit dat hij slim ziek is. Zou dat dan nog een mooie eerbetoon wezen kunnen? Of... Ja, dat speelt natuurlijk wel mee, tuurlijk. En dat is op zich net zo verkeerd. Maar dat zou wel budgetten kunnen, dat die list echt onhinkelijk is van, ja, laten we dan zeggen een hype of een heel soort ondacht. Is dat goed? Ja, jawel, dat is dus net zo slim dat een beetje gebeurt. Dan is het toch wat reuring. Dat is prima. Het is toch wel redelijk stabiel. Er zijn een hele hoop mensen niet stemmen. Ja. Dus, maar als er echt een actie ondernamen wordt, dan heeft dat wel effect. Nou, dat is toch prima. Okay. Ja, vind ik leuk. Tweede kriesdag, hè? Dan is het laatste moment... Finale stemdag. Ja, finale stemdag. En dan, mooi, artiestdag, dan is het jaren of waar het dan op instaat. Of dat dan Gurbe is, of misschien wel een oor. Heren, Tierendank voor uw komst. Ja, bedankt. Ja, en van de Friese muziek naar een hele oren muziekbeleving die van
56.000 provinciegenoten die in een oorloon binnen, maar je toch wen je. Van deze eerste aflevering die verslagjouwer Mirjam van der Veen naar Bontebok, want daar win het Imgard Behagen. Haast 40 jaar win het zal in Friesland en dochs komt zo nou en dan het langst naar haar huidloon. Waarom? Welkom, ik ben Irmgard Behagen en ik woon in Bontebok. Ik ben getrouwd met Teunus en we hebben 3 kinderen, Welmoed, Alrik en Lidwien. En we wonen hier heel fijn en toch wil ik jullie even meenemen naar het land waar ik vandaan kom. Dat is namelijk Paraguay en meenemen door middel van de muziek. Het gaat over een vogel en die in het oerwoud zijn liedje laat zingen. En dit is een nummer waarmee wij als kinderen, vooral meisjes, maar ook jongens, waarmee wij opgegroeid zijn met de dans uit Paraguay. En het is een van de mooiste harpmuziek die gecomponeerd is in Paraguay. En dat is gewoon een heel... Ik denk dat iedere Paraguaan weet wat Pájaro Campana is. Wat het nummer inhoudt of wat het met je doet. Het is een nummer waarin veel gedraaid wordt en met de rokken gezwaaid wordt. En het is gewoon vrolijk. Het is zo vrolijk. Je neemt iedereen mee. Dat is mijn Paraguaanse rok. En die heb ik als kind aangehad, was natuurlijk veel langer. En dat zwaait en dat doet en dat hoort bij de dans, zoals je op de foto's ook gezien hebt. En als je heel hard draait, dan draait die rok eigenlijk helemaal omhoog. Dat is gewoon heerlijk om daarmee te dansen. Ik heb altijd, voel ik me ook echt Paraguaan als ik met Paraguay te maken heb. Ben ik ook heel trots op en zo. En als Paraguay tegen Nederland speelt met voetbal, ben ik natuurlijk voor Paraguay. Maar als ik daar ga, dan neem ik ook wat van Nederland mee terug. En dan moet je daar ook aan wennen. En dan moet je ook weer eventjes omschakelen. En eigenlijk voel je niet meer echt het een of het ander. En ik denk dat dat met veel mensen die ergens anders gaan wonen toch gebeurt. En in mijn geval helpt de Paraguaanse muziek om eventjes door zo'n 3 dagen regen van Nederland toch eventjes weer wat zon te zien. Stel je hebt een mooi plan voor een paviljoen onder het wetten, maar dat betekent het einde van een vogelsoort die daar altijd een priet. Waar moet dan wieken, jou of de vogel? Dus deskundige Martin Crossen gaat daarover in discussie met Hans van der Werf, hij is directeur van de Friese Milieufederatie. Heren, welkom. Cool. Het speelt, want we hebben het Polderhaatkanaal kwartling nog weer een uitspraak rond dat er geen uitspraak komt vanwege dat het nog net kan. Wat is in die optiek de stand van zaken dat je zeggen nou bouwen of net bouwen en de bescherming daarvan, van de natuur? Nou, in het algemeen vind ik dat er firstevolle tijd, energie en geld stutten wordt in de procedures. Het is bijna standaard dat als er een goed plan is en dat heeft een bepaalde impact, ja, dat je er soms zeer een vooruitloeken kan, omdat het op een of andere manier het inhouden wordt, toch dat organisaties die er op een of andere manier een mening over hebben, het ageren. En dat vind ik zonde van de tijd. Zelf mooi maken? Zelf ik mooi maken, ja. Wij binnen belutsen bij de ontwikkeling van de Noordelijke Elfstedenvaarroute. Daar spelen dat, maar misschien nog wel het sprekendste voorbeeld is dat wij een prachtig duurzaam initiatief hier om boven de Waadzee mooi Zeppelin toeristische vluchten uit te vieren. Als een soort van pilot om te zien van wat gebeurt er dan mooi zo'n gebied. Hè? Het is een bijna geluidsloos apparaat.
Wij hebben direct contact met de Waddenvereniging, om daar met hun te zorgen dat we dat op een goede manier uitvoeren kunnen. Zij joegen nog graag met u praten te willen om te zorgen dat het goed ging, maar aan de andere kant tot on het bittere einde procederen te zullen om dat zin te houden. Terwijl zij net wisten wat de impact wezen zou. Maar puur voor het procederen of wat zin houden? Puur het zin houden, ja. Nou, ik vind ja, wat doe je dat nou, joh? Want ik zeg nou, wat twinkeling, die woede, die komt even om. Ik vind dat onbestaanbaar dat je op zo'n manier met elkaar omgaan. Hè? Ik vind, als er ergens een kans is, dan is dat net voor niks betocht. Er staan een heel soort mensen achter. Het kan net zo wezen om te beginnen dat een belang van een paar mensen soms dan 6-4 wegen dat soms jarenlang zaken onhouden worden kennen. Dat vind ik een hele ingewikkelde. Ik snap dat het een rucht is. Maar er worden soms speciaal stichtingen plotseling oprichten. Hè, of stichting tot behoud van de weet ik veel. Omdat dat goed uitkomt. Net zozeer omdat ze de weet ik veel behoren willen. Maar omdat ze een oorbelang hebben. Nou, natuurorganisaties die hebben dat ik vaak dienen. En ik vind dat je eigenlijk aan de voorkant elkaar opziekje moeten. Zoals wij probeerd hebben bij de Waddenvereniging. En zorgen moeten dat je wel constructief met elkaar om tafel Oké, Hans van der Werf, jouw beurt. Friese Milieufederatie. Trouwens, Jim Kimmelkoor ooit Borjonkjes West. Maar net al te leef voor elkaar, blijkt nog wel. Want Jim stien Tjin Oerenkoor. Is dat zo dat de Milieufederatie bewust zaken traineert om dat plan net uitvieren te litten? De Milieufederatie is natuurlijk net oprichten om plan te traineren. Maar gebeurt het? Wij komen op voor het belang van natuur en landschap. En wij moeten constateren, oude 30, 40 jaar, dat het landschap en de natuur in Friesland achteruit is gaan. Dus wij komen heel erg goed op om plannen in te houden die daar strijden maar binnen. Concreet, centrale as. Daar heb je hem flink strijd vervierd. Ja. Net slagen. Nee. Een heel soort geld kost. 10 miljoen euro om al die procedures zijn. Ja. Wat is nou de uiteindelijke conclusie van je dan? Nou, de conclusie is dat we het net op die manier meer willen doen. En wat dat betreft heb ik zijn, en mijn opponent zegt maar, die zei we moeten in voortrek met de afspraak maken. En wij zijn van, als je naar de centrale as, het heel veel energie kosten, heel veel geld, wat je zei. En we moeten in voortrek met daar nou duidelijke afspraak maken. Ja, maar is het, want ik wil nog even een stapje waarom zetten trouwens. Hè. Als je dan zegt, nou, er is een plan en er is skeer voor een vogel die het eventueel ergens oorsbrieden mag. Hoe steen je hem dan niet? Altijd voor de vogel of voor het plan? Hoe zit dat? Nee, want het gaat niet alleen om vogels. Het gaat om de hele leefomgeving. Het gaat om de kwaliteit van het plan. En het uitgangspunt bij u is, als er een plan is, dat het meerwaarde voor de omgeving met haar. Dus wij zeggen net nou specifiek alleen maar dat beestje of die soort, maar kennen we daar een plus op krijgen. En we zeggen wel heel vaak van die ondernemers en projectontwikkelaars die komen bij u en zeggen, nou we hebben alweer een fantastisch plan en moeten er weer honderden woningen komen, of er met er een nieuwe dik komen en dan vragen we van, nou ja, wat doe je voor de natuur? We kennen wel een fondsje oprichten en we kennen daar wel wat geld in stappen. Nou, dat is voor u geen plus. We moeten altijd echt serieus willen maken, we willen integraal vanaf het begin natuur en milieu meenemen. Dus dan begin je eigenlijk als die tekeningen te lezen, begin je maar uit te denken van nou, dan moet wel ergens een stukje bos wezen voor de beesten om de taal, als een soort van compensatie. Ja. Maar je zei ze dus ook, die plan die komen eigenlijk heel raar bij u binnen. Ja. We net goed trotocht. Ja, vaak komen ze bij u en dan zeggen ze van nou, we willen graag afstemmen. En dan heeft het opmerking en zeggen ja, maar dat hebben we al bepraat met de provincie, met de gemeente. Ja. En maar wat op details, maar je daar hoe mooi denken. En dan zeggen ze van ja, dat is ook een leuke raar, maar dan willen ik natuur en milieu daar integraal mee. En dat er ik wat bijvoorbeeld. Maar Knossen, die gaat eerst Smarty Zeppelin onder de eer, gaat hij dus naar de Warreclub en die wil nog lezen en die krijgt het nullenorkest. Wat is dat dan? Nou, misschien had hij net kunnen aantonen dat er meerwaarde voor het Waddengebied kan wezen. Want de Waddenvereniging, dat is ik een lid van u, die worden dagelijks, dan komt er weer een sloopbedroei in Hazen, komt er weer een rek en wiemolens. Dus die wil ik wel een beetje. Had je bijvoorbeeld de economie erbij beloeken, maar Jim hier daar een mooi plan. Ja. Zo'n heel toeristen komen. Ja, een heel mooi plan. Maar respect voor de natuur. Hè, want dat vinden wij ook belangrijk. Dat voorop staan. Wij vinden het heel waardevol dat je de kwaliteit van het landschap in stand houdt. En dat je daar je best voor doet om dat op een goede manier in te passen. Hè. Wij staan voor toerisme, voor leefbaarheid. De kwaliteit van het landschap is daar belangrijk in. Maar dat betekent net dat elk detail daarin opweegt in sommige ontwikkelingen. Hè. Dus ik vind dat je daar ik altijd echt je dan maar eens even denken, dan die vogel maar even ergens oorzinnen? Nou, misschien is dat soms best wel denkbaar. Hè? Als je zegt naar het Polderhoofdkanaal, daar binnen treien beestjes. En zo. Ja, ik persoonlijk vind ik dat prachtige beestjes, maar ik hier nog nooit van die beestjes zet. En misschien ken die ik heel goed gedijen als je die een plakje jou in die 14 hectare die ter compensatie ontwikkeld is. Maar dat we toch, hè? Die inside binnen beestjes, Jim zegt ja, nee, maar dat is heel belangrijk.
Dus het kan er ook in. Nee, wij zeggen van het kan beter. En over het algemeen, Polderhoofdkanaal is een mooi voorbeeld. Daar ben we in het voortraject. In het begin hebben we wel heel grote vraagtekens bij zetten. Van moet het op die manier. Maar er ben een goede afspraak met de gemeente maken. En zeggen van op deze manier krijg je goede compensatie voor natuur- en milieuregelingen. Investeringen in landschap. En doelstellingen voor de recreatie. Dus wij zijn er op zich wel uit. Maar let onverlet dat bijvoorbeeld bij het Polderhoofdkanaal lokaal heel veel mensen wat zien binnen. En, maar die gebruiken toch het natuurbelang als argument? Die heb ik nog nooit van dat gestreepte keverke of van de moddervreterende visjet. Nou ja, maar blijkbaar is de initiatiefnemer in het voortraject daar net goed naar zien. Want oorzies dat ze bezwaren. Want elke keer krijgen ze gelijk bij de Raad van State. Maar ik denk dat het... Lieve is, we weten maar bijna zo'n 100.000 mensen in Friesland. Het is een ontwikkeling die voor een heel soort mensen van belang is. En er binnen dan een paar mensen die komen tot die ontdekking. En ik vind ik daarmee naar Sjen, hoe kun je dat oplossen? Waar ik moeite mee heb, en ik weet niet precies hoe we dat allegaar oplossen moeten, is dat... Maar de eerste omzet is jong, want Jim zei ze uiteindelijk moet je volle meer maar ook praten daarover. Wat je buiken, komt het maar die Polderhaardkanaal, komt het goed, zonder dat er een bond een keer verkroper... Waarom wordt er dan nog zo'n soort procedeerd? Ik trog Jim en trog Jim collega... Nou, wij procederen gelukkig niet meer, want over het algemeen hebben we goede, voor natuur en goede afspraken maken. En dat er meer wat dat er procedures staan. Dat is Polderhoofdkanaal, er is vooral een nut- en noodzaakdiscussie bij de Raad van State. En misschien maar kennen gemeenten dat moeilijk aan te horen. En dat ken ik net voor de gemeente regelen, dat met zichzelf dan. Nee, dat snap ik, maar ik zit net in de details daarvan. Maar ik zit meer op het effect dat ik denk van, dit binnen krijg je die Noorderkaf Stedenvaarroute. Dus een prachtige ontwikkeling voor een gebied dat het heel goed broeken kent. En toch binnen dan toch een aantal partijen die daar altijd moeilijk in doen. Terwijl als dan just, maar daar ben wij dan misschien wel over eens. Als de just nou bijvoorbeeld het belang voor de fiscus, die binnen vanuit dag 1 om tafel ging om mooi de ontwikkeling te praten over welke maatregelen vinden wij van belang. Ja, die binnen er fantastisch op. Ik moet je me spittig nog onderbreken. Wij binnen het eind van het programma, je kunt tro discussiëren, mooi onzet. Ik moet je bezwieren, maar we nou ook... Nou, bezwieren, ja, dat kan wel. Procedeer maar, we hebben een heel stuk geld bij omroep. Dit weekend voor jou, morgen weer, dan en van nou een hele noffelijke jong verder.